scherpe vraag. Laat ik eerlijk zijn. Dus in het begin was ik er voor 3 jaar. Maar we komen er nu ook wel achter dat de opgaven die we hebben, dus in de ontwikkeling van het korps, ja, die zijn niet in 3 jaar klaar, ook niet in 5 jaar, ook niet in 7 jaar, maar 3 jaar is echt te kort. Dan komen we tot de conclusie. Dus hoe lang mag je blijven? Hoe lang gaat hij dan blijven? Precies weten we nog niet hoe lang. En ik vind ook dat je niet te lang moet blijven, maar 3 jaar is te kort. Het is geen 3 jaar. Als het aan mij ligt niet, en ik heb ook natuurlijk met de minister hierover gesproken. En ik denk dat ik wel kan stellen dat beide onze intentie is om te kijken hoe we daar gevolg achter kunnen geven. Maar in de eerste instantie was het voor 3 jaar? Sigur, ja. Okay. Ja. Toen wisten we ook niet wat er ons te wachten stond. Hè. Kijk, het is een combinatie van 4 korpschefs in 4 jaar tijd. En de ontwikkelopgave, dus hetgeen wat we te doen staan met het korps in reorganiseren, herstructureren, cultuur veranderen, structuur veranderen, stabiliteit aan het korps bieden en ook gewoon veranderen. Dat doe je niet als je iemand iedere keer verandert. Dus, nee, en daar is zulke grote opgave in 3 jaar tijd, dat wordt gewoon dat is echt te kort. Het kan nog steeds zo zijn dat er na 3 jaar alsnog wordt besloten van het is klaar, maar op dit moment kijken we wel naar hoe we dat kunnen verlengen. Laat me nu nog scherpere vraag stellen. Er zijn verkiezingen volgend jaar. Dan kan het zijn dat de huidige minister dat niet meer is. Is het zo gesteld dat u dan toch een harde contract heeft dat niet belemmert? Dat bijvoorbeeld, het maakt niet uit wie aan de macht komt volgend jaar. Het zijn dezelfde regering, dezelfde ministers. Maar mocht het een andere zijn, dan is uw baan dus niet in gevaar per se. Mocht u beslissen dat het 5 jaar wordt in plaats van 3 jaar. Ja, dat is een goede vraag. Dat moeten we dus echt bezien. En ook kijken wat de context is. Hè? Hoe de regeringen daarmee om willen gaan. Hè? Dus de regering bepaalt uiteindelijk natuurlijk. Maar is dat niet lastig voor iemand om te werken dat je niet weet precies hoe lang je hier bent? Dat je kan je persoonlijke planning maken en je werkplanning maken en je weet dat op een moment kan het telefoontje komen van ik ben niet meer. Dus je moet je gedachten helemaal bij het werk hebben, maar dan kan je echt niet zo. No, maar comprender, pero weet je, ik ben er voor het korps en voor de samenleving. Dat zijn de enige agendapunten die ik heb. Ja, en het kan zijn dat de situatie verandert, maar dan nog, ik ga gewoon door met wat ik aan het doen ben samen met het korps.